De fjouwer, allerminste weken om in op te groeien, die lezen dus in Ljouwert. Maar in totaal 4 weken zit Ljouwert in de top 10 van gemeenten dat de Jermoede het meest omheen is. Ik ben in elk geval Jens Sievers om grutselijk op te wijzen. Aan tafel Harry van der Molen, wethouder van de gemeente Ljouwert en verantwoordelijk voor het Jermoedebeleid. Van der Molen, welkom. Ja, dat ziet er dus net al te best uit. Nee, dit liedje komt elke jaar. En elke jaar staan we in de top 10. Het is haast traditie. Ja, maar geen goeie. Het kerst het wel verkeerd, het is statistiek. We hebben hele liedse weekend op 1 post scoren. Dus dat scoort heel hoog. Vooral als je weet dat een soort mensen met een lege inkomen daar ben. Maar we doen er alles om vanuit Ljouwert om de situatie voor benamen band daar wel een stuk beter te maken. Ja, wat doet het jou persoonlijk? Nou, zo'n onderzoek, dat is elke jaar, zoals ik al zei, maar ik ben een soort op paard. Heegt op Schieringen is er een squallenklas waar ik regelmatig mee praat, ook over Jermoede. Ja, dat zie je gewoon om ben. Dat ze moeilijker mij komen kennen of dat hij te men wat weinig te besteden heeft. Ja, en je kent het uiteindelijk de band net kwijt aannemen dat het thuis net breed is. Ja, je zei wel wat het een beetje in perspectief plaatst. We zijn relatief binnen het Lietse gebied. Aan de andere kant, een probleem is een probleem. Ja. Feit is dat er gewoon te volle Jermoed is in Ljouwert. En dat kun je natuurlijk net zeggen, als we nou oors uitrekenen, dan valt het alleen wel wat taal. Nee, precies. Dus dat werkt het ook net. Hè? Dat is precies de reden dat we in Ljouwert zijn. En vorige week zei minister Asje dat het een landelijk voorbeeld weer. We willen die band praktisch helpen. We gaan een kindpakket maken waarin als je een uitgave hast voor squallen of een uitgave voor sport, dat de gemeente dat dan van je betelt. En dat bedrag wat we daarin stekken, dat wordt meer dan verdubbelen dit jaar. Dus we doen echt er alles aan om die 3000 banen in Ljouwert die in mij te krijgen, om die echt praktisch te helpen. Ja, dat kindpakket, dat is een van de voorbeelden waar de gemeente Ljouwert dus helpen wil. Hè? Een kindpakket om meer buitenschoolse activiteiten te organiseren, onder oren. Ja. Komen we aanstaan nog even waarom, want we hebben Joert in de Vrijheidsweek West in Ljouwert om te zien wat voor problemen die mensen nou al jaar omringen. Kunnen we even naar zien? Nou, hulp bij het onderhouden van de kinderen. Ik krijg nu kinderbijslag, maar dat is het. Eigenlijk, bij het hulp, praktische hulp. Mijn kinderen willen graag sporten, maar kan het niet betalen. Mijn kinderen willen graag op muziekles, maar kan het niet betalen. Goed, het zou fijn zijn als daar wat meer ondersteuning voor is. De gemeente zegt, er zijn allemaal potjes. Er zijn potjes dat uw kinderen kunnen sporten. Dan betaalt de gemeente de rekening. Dat is niet helemaal waar. Mijn man die heeft gewoon een fulltime baan. En ik werk niet, maar mijn man die verdient net iets te veel om gebruik te mogen maken van deze potjes. Dus ik heb nergens recht op. Wij moeten wel 40 keer die portemonnee gebruiken. Nou, dat kan niet. Je kan niet elk dubbeltje 3 keer omdraaien. Kunnen de kinderen mee op schoolreisje? Nee, ik kan het niet betalen. Maar ik heb ook geen recht op kosten daarop. Dus mijn kinderen gaan niet mee. Die zijn afgelopen jaar ook niet mee geweest. Doet dat pijn? Ja, tuurlijk. Het is verdrietig voor de kinderen. Maar ja, goed, als ouder doe je wat je kan. En dan maak je thuis maar gezellig op zo'n dag. Ja, een schrijnende situatie voor zelfs. Ben je net op schoolreisje, zit er net op sport. En zij zei dus van, ja, de gemeente helpt dus net. Nee, maar het klopt het net dat we alleen nog zeggen van wat mensen verdienen. Want mensen denken vaak alleen nog mensen mijn uitkering hard lastig. Maar dan ben ik er nog mensen die wel werken, maar weinig verdienen. En we zeggen bij een heel soort regelingen net naar wat verdien je nou, maar wat ken je uit Jan? Want de financiële situatie is net hetzelfde als wat je verdient. En dan ben ik een hele soort squallen die gewoon zelf een regeling heeft. Zodat ben die mijn squallenreis mij willen, dat net betalen kennen, wil mij kennen. Dus ik zou graag naar zo'n situatie zijn willen. Waar kunnen we helpen? Want van die 3000 band die we nou bereiken, het zijn er 2000 die we in beeld hebben. En die laatste 1000 die wil ik er nog extra bij hebben, maar het extra geld dat ik beschikbaar stel. Ja, maar dit is natuurlijk maar in je voorbeeld. Maar ja, goed, dit is net, er ben volle meer van dit soort voorbeelden vanzelf. Ja, we weten dat in de gemeente Ljouwert ongeveer 3000 band in deze categorie vallen. Die zullen we alle bereiken moeten. Nou, na 2 jaar zitten we al op 2000. Dat is meer dan we ooit dienen hebben. Maar die laatste 1000 maakt er ook nog bij. Ja. Nou, in het weekendbouw van de Vrijheidsweek ben ik in een tal van vrijwilligers actief om mensen te helpen vanzelfs. En zij vinden eigenlijk dat het gemeentelijk beleid een beetje te kwad zit op gewoon fronten. Kun je even naar zien? Heel veel mensen. We hebben zo'n 44 culturen in onze wijk. En ja, sommige mensen die kunnen formulieren niet lezen of invullen. En ook ja, televisie kijken, zo is altijd gewoon een probleem. En die van invullen, zo snappen ze niet. Dus dat is echt een probleem in onze wijk. Daar is ongetwijfeld wel iets aan te doen. En er wordt ook wel veel aandacht aan besteed. Maar het is net of komt het gewoon niet aan bij die mensen. Het blijft gewoon
tussen de gemeente en de mensen liggen. Dus de gemeente doet er wel wat aan, maar wat ze doen, dat werkt niet. Nou, ik wil niet zeggen dat het niet werkt. Er is wel steeds meer aandacht voor. Maar ik weet niet, zeg maar, of het ook echt bij de mensen terechtkomt. En dat gevoel heb ik van niet. Ja, ze zei dus eigenlijk van de gemeente bedoelt het wel goed, maar ze berikken de mensen net. En dat komt echt omdat misschien soms nou en dan de taal echt wel heel erg lastig is. Had je de taal net verstaan kunnen, ja, dan helpt het vanzelfs net zo'n activiteit. Ja, nou, ik ken deze twee vooral hier. Die ben heel actief, ik vanuit het weekpanel. Dus ik weet ook in de praktijk dat zie ik mensen helpen om de wij te vinden. Maar taal kan een probleem wezen. Een heel groot pad van mensen in Ljouwert die een uitkering krijgen, die komen net uit Nederland, kennen de taal vaak net. En dat is lastig om werk te vinden. Lid staan een formulier in te vullen. Ja, dus en daarin zei dus nooit zin om. Ja, die mensen kennen bij uw sociaal weekteam, wat ook in de vrijheidsweek zit, gewoon met die vragen binnenkomen en dan is er iemand om te helpen om zulke formulieren in te vullen. Sommige formulieren bedenken we net zelf. Dat had bijvoorbeeld mijn belasting of mijn regelingen van het riektemeidje. Maar vanuit de gemeente willen we wel helpen om die goed in te vullen, zodat je er wel gebruik van meidje kent. Oké, nog één laatste vraag. Wat moet dan ook gebeuren? hoe zal de gemeente Ljouwert er nou voor zorgen dat er takom hier of 2 hier, dat Ljouwert net meer heel diep weer boven ons zit in dit soort listjes? Nou, dat kan ik net garanderen, want ik zeg elke keer van dit listje ik weer op hoe ze daarin scoot hebben. Maar waar ik op inzetten wil is, we gaan nou 3000 bijen in beeld, 2000 bereiken we al. Ik vertreie dubbel je bijna het bedrag voor de aanpak van Jermoert met nee Riekschild voor 2000 centjes en verder. En ik hoop daarmee alle bijen heel praktisch te bereiken, want we mij dus er nooit bij lezen dat de bijen opgroeien in Jermoeren. Dat past op geen enkel plek in Nederland.